Wij werken met geld, maar het gaat niet altijd om geld. Ongeveer een jaar geleden heb ik een Poolse klant in de winkel gehad die heel erg onderbetaald werd voor het werk wat hij deed. Die heb ik geholpen om een eigen bedrijf op te starten. Ik regelde zijn KVK-inschrijving en ik heb hem onder kunnen brengen bij langdurige projecten waar hij aan de slag kon voor een eerlijke uurloon en de juiste arbeidsomstandigheden. Na een tijdje deze klant niet gesproken te hebben, zijn we elkaar tegengekomen. En hij gaf mij daarbij een knuffel die door merg en been ging. Zijn kinderen vroegen hem, papa, wie is dat? En hij antwoordde daarop, door deze manier kunnen we kerst dit jaar samen vieren. En niet door de telefoon. En dat is voor mij de betekenis, eerst de mens, dan het geld.